Het belangrijkste is goede finale trainen en dan zien we wel wie dat de sterkste is. Het zou heel mooi zijn voor mij als ik al het winnende lot kan trekken. Waar denk je dat het vandaag gaat ontploffen? Echt gaat ontploffen. Er zullen een paar voorstukken zijn, zeg maar. Maar echt ontploffen, eigenlijk heel de zone vanaf de tweede keer Quaremont tot dan de laatste keer Paterberg, denk ik. Hoe vaak heb jij de afgelopen dagen gedacht aan wat er vorig jaar in de Ronde van Vlaanderen gebeurde met jou? Niks. Helemaal niks. Nee, dat is een afgesloten hoofdstuk voor mij. En sindsdien ben ik ook gewoon verder gegaan. Ben ik weer op niveau gekomen. Dat was een dik pechmoment. Maar dat was niet het einde van mijn leven natuurlijk. En dan staat eigenlijk alles vandaag in het teken van de goede Sepp, hè? Ja, inderdaad. Warm blijven bijvoorbeeld ook. Succes vandaag. Okay.